Het is toch fantastisch dat Vlaardingen ook welkom is. Ik heb altijd, Vlaardingen ligt vlakbij Schiedam. Schiedam heb ik altijd gedacht dat het een voltooid deelwoord was. Leiden is daarentegen een werkwoord. Mag ik uw aandacht voor Martin uit Leiden? Ik zal het weer lang maken. Ik doe een stukje van een gedicht wat ik schreef. Het eerste stuk. Nou, ik zag de beste van mijn generatie voortduwend achter winkelwagens zich voorproppen met pizza's en ham en volgekoude reclamewaren. Succesvol autorijdend naar een plekje onder de hemel dat beschut was. En onder de stromende regen scholen ze in kerken van het apparaat waar verkooppraat gepreekt werd door de speakers en rustgevende muziek secomeerde, terwijl de fabrieken in verre landen gonsten van zwetende slaven die sliepen in onbegonnen dromen en de reisgids stoomde hoe mooi alles was in perfect geschilderde hoogglans en ze dronken de dag door alsof niets dan voetbal, voetbal, voetbal en een blinkende reclame voor oranje krakende chips met een rookwaar die kanker veel kostte, terwijl een moeder hoestend overleed in een wit gestuukt hotel voor eenzame zielen, waar de magnetron alles eenvormig opwarmde als Antarctica. Stom geslagen volgers, wachtend op kansen, op zoek naar verbinding met de aarde, waar een netwerk hielp hun positie te bepalen in hemelhoge kantoren, draaiend om geld. Ik zag ze knielen onder knallende beats voor een hoofdpijn vol huiswijn en uitgelijnde banen, gegoogeld uit glossy magazines, waarin ze hun verzonnen levens etaleerden en problemen omschreven als kansen vol nut en een toekomst glimmend als Ikea in vers gelegd laminaat zonder enige speling en export en topsport en huizen vol Holland en bier en Polonaise met boottocht door de grachten en een Venetiaans gondelbekdier. Ik zag ze echo's rapen in de straten met oud en nieuw, vol gelukkige wensen, afgekaart in gedrukte sneeuw en vers ontvette schaatsen voor Friesland en ontdooide kalkoenen met uitgelegde recepten met een toetje uit een Duits geketende kruidenier. Terwijl ze hun kinderen op bed legden en voorbereiden op de wedstrijd van hun leven voor zingen en dansen en veel fluitend hegsnoeien in keurige tuinen met opgeschoren sprieten en afgezette hekken, waarin lentes opbloeiden en koolmeisjes nochtans hun pinda's afhaalden in een plastic tas, verkochten ze hun zolders voor kitsch op koninklijke dagen en liet zich daarvoor telefonisch ondervragen en op de gok betalen met een staatslot en een code die ze deelden met een uitgewone buren die een auto leasten met behoud van de zaak, terwijl rinkelende collectanten vrijwillig werden afgescheept met een directeur in een driedelig pak. Ik zag ze smartlappen braden, vol afschuw, en verniel op tafels draaien en dansen met een buik en onopgelapte vrouwen, die vreemd gingen tussen de smetteloze lakens, en daarover spraken in jankende tweets, waarna ze hun handen over de trekker haalden bij blondines, brunettes, tieners en dominante incontinente bejaarden die ze betaalden per minuut. Ik zag ze boekbindend instappen in virtuele verhalen, hun status bepalen met tikkende vingers, vegend over de bladen van een heilige telefoon, met apps en verbinding en 24-uursberichten en nieuws en muziek en hijgend verspringen voor het fonkelend nieuwste in een appelig model uit oprukkend China, waar Tibetanen knielden en hunzelf verbrandden voor Olympische vlammen. Ik zag ze met containergevaar in de haven, lossend onder de toren met de draaiende euro en aandeelverliezen en pensioen afbouwend in woord en gebaar, hun toekomst kiezend met een mindful vergeven en toets 3 voor meer informatie kiezend. Terwijl de Mohammedaanse engel hun geestelijke ambassadeurs onthoofde en een vliegtuig een toren invloog en verbanden verbrandde, beseften ze niets dan een gelijk als opgelapt stemvee, verkozen tot uitgemolken mening van klappend publiek in een geoliede heilstaat, waar kiezers hun mening verloren aan groot kapitaal en ideologen werden ingefluisterd door de hysterische contribuanten van massapsychologisch onderzoek en in de avond alles stilgezust werd in praatshows op de tevreden tv. Ik zag ze hun wilde haren verliezen in gestapelde kapsalons met patat, zwarma, 3 soorten saus en kaas en salade, afgegoten met cola en bier, kotsend over kunst en gedichten en de oppasberichten dat het iets
later zou zijn. Ja.